I've got this man now. Ik heb nu even naar hem gevraagd, But I will come back to you. maar ik kom terug bij jou, Adriaan. Nou, So we are at Yad Vashem. We zijn hier bij Yad Yad is hand and Shem is name. And it comes from a scripture in Isaiah. Dat is schrift in Ezekiel. Remember, the Bible says that I will write you in the palm of my hand. Maar dit is wat de Bijbel zegt, dat we de palm van hand geschreven zijn worden. He even knows how many hairs we have on our head. Hij heeft haar op je hoofd gekocht. Ik kan niet voor iedereen. That's an easy one. So he knows you well. Hij kent je goed. This is an area of Jerusalem on Mount Herzl. Het gebied van Jeruzalem op de berg Herzl. We have many trees planted around here. De bomen die je ziet zijn aangeplant. We have some beautiful garden areas, Mooie tuingebieden. and you feel the wind. Je feel the breeze. It's really quite amazing, this place. Het is een bijzondere plaats. But every tree, Maar elke boom, everything you see that has been manicured by man, alles wat je ziet en door mensen gemaakt is, remembers a tragedy herinnert aan iets vreselijks. from the Nazi period Uit de nazi-periode. towards the Jews. Richting de Joden. We still have this spirit of Antichrist, this spirit of Nazism against the Jewish people coming through the Arab people Dat is today. een geest van antichrist, een geest van antisemitisme, die vanuit de Arabische mensen ook nog nu, vandaag de dag, naar de Joden You know, their leaders will openly say, we will destroy Israel and we will push the Jews into the sea. De Arabische landen wensen nog steeds het ergste toe naar de Joden, om ze van het land te verdrijven richting de zee. And as far as I'm concerned, that's not very friendly. Dus zoals ik dat zie, is het niet echt aardig. These are the sort of neighbors we have. Dat zijn het soort buren wat we hebben. But for a Jew, it has been terrible. Maar voor de Joden is dat echt iets heel ergs. Ever since Christianity came into being, it has been terrible. Sinds het christendom in de wereld gekomen is, hebben ze veel problemen gehad. The Crusaders came here to win back from the Muslims Christian sites. De kruisridders hebben tegen de moslims hier gevochten om christelijke gebieden terug te winnen. And who were the Crusaders? Wie waren de kruisridders? They were religious people, supposedly, Het waren zogenaamd gelovige mensen from Europe, uit Europa, mainly from France. veel uit Frankrijk. But they had a sword in their hand, Maar ze hadden een zwaard, not the Bible. niet de Bijbel. And they chopped people's heads off. Dus ze hebben veel mensen And they onthoofd. killed people. En ze vermoorden mensen. When they actually came to take over Jerusalem, they destroyed everybody in it. Dus Jeruzalem veroverd hebben ze iedereen die daar was vermoord. But on their way to the Holy Land, Maar onderweg naar het Heilige Land they killed Muslims hebben ze moslims gedood. and they drove Jews into their synagogues and they burnt those Ze synagogues. hebben ook Joden vermoord door ze in de synagoge samen te krijgen. This is in the name of Jesus. In de naam van Jezus. So you understand how difficult it is for somebody like myself to preach the gospel to a Jewish person. Zo kan je begrijpen hoe moeilijk het is om het evangelie tegen een Jood te And this is just a tiny piece of it. maar één onderdeel daarvan. But what we have here is every tree, every garden, every plant has a plaque or a name under it. Wat je hier ziet is dat elke boom, elke plant een plaquette heeft met een naam. Sometimes it's a family, Soms is het familie, sometimes it's a country. soms een land. Corrie ten Boom, Corrie ten Boom she is here, heeft hier een boom. remembered with a tree. And so many others. You know, I I don't want to mention any. Er zijn veel mensen hier geëerd die iets goeds gedaan hebben voor de Joden. But this is a period of human history Er is een periode uit de geschiedenis van de mensheid that is really at its lowest die echt op de dieptepunt as zit. far as picking on a people group goes. Als het gaat om het gericht agressief zijn tegen een mensengroep. And so we're going to go in after this group here. Na deze groep gaan we naar binnen. This whole children's memorial was funded by a family from California, Een familie uit Californië heeft deze gedenkplaats voor kinderen gefinancierd. remembering somebody in their family called Uziel, who was a boy who was exterminated by the Nazis. Ze hadden zelf een zoon verloren, een jongen in de Holocaust. So we get some, you have sculptures here. You have a top here with rebar steel sticking up, denoting that it's not finished. Op de heuvel zie je stalen pinnen die aanduiden dat het gebouw niet af is. You have these pillars, Je ziet cut pilaren short. die afgebroken zijn. They're broken.
om te laten zien dat ze gebroken You have the zijn. pillars on the hills, Op de heuvel zie je ook different gebroken palen. heights, different ages, Die symboliseren ook de leeftijden. a life taken. Een leven wat afgeknapt is. And that's what this is all about. Please, you know about the Holocaust. Jullie weten van de Holocaust. So 1.5 million children 1,5 miljoen kinderen were killed by the Nazis. zijn door de nazi's gedood. And so we're going to go in there. You need to take your dark glasses off once you get in, otherwise you'll walk straight into a wall. Je moet je zonnebril afzetten, anders loop je tegen de muur. There are 6 lights in there, Er zijn 6 lampen denoting the 6 million people. die naar de 6 miljoen Joden verwijzen. There are 6 torch holding Net things zoals there. de 6 toortsen die je This is daarboven the ziet. symbol of Yad Vashem, Dat is het symbool van Yad lest Vashem, we forget. zodat we het niet vergeten. So we have a memorial in here with 6 lights reflected in all directions Hier binnen is ook een gedenkteken met 6 lampen die alle kanten op schijnen. to remember the promise that the Lord gave to Abraham, De belofte die de Heer aan Abraham heeft gegeven te that his gedenken. seed would number more than the stars in the sky. Dat zijn zaad zich and meer the zal sand on the vermenigvuldigen seashore. dan de sterren in de hemel en de zee, het zand op het strand. So over time, people have tried to destroy the Jews, Mensen hebben geprobeerd door de geschiedenis hele Joden te vernietigen, but this won't happen maar dat zal niet gebeuren. because they are God's people. Want het zijn Gods They are kinderen. God's covenant people. Het zijn zijn verbondskinderen. Okay, so we'll go in there, and they have a 24/7 names in different languages of the children, where they're from and what happened. So, Dag en nacht worden namen genoemd van kinderen en er wordt gezegd wat er gebeurt. okay, there's a rail you hold on to when you go in. Je kan een handgrip vastpakken. On the right, I don't want you to rush through here, Haast je niet. but we will just go through and